Kijk, gisteren liet ik jullie zien dat ik een mengsel had gemaakt van sumpfkalk met marmermeel. Sumpfkalk is een lastig product. Wel heel mooi, maar lastig. Kijk, alle stukjes liggen in de vorm, maar los op je doek. Dat heb je met Bedekt en marmermeel gewoon niet. Sumpfkalk heb je dat wel. Nou, hier is marmermeel. Kijk, hier ligt het vast. Zie je dat? Dat is het verschil. Dit is sumpfkalk. Alles ligt los. Dus dan moet je met een lijm, dat kan van alles zijn. Ik ga het proberen met een hele vloeibare lijm. Moet je hier tussen alles vastplakken. Daarom gebruik ik zelf eigenlijk geen sumpfkalk. Maar goed, misschien straks wel als ik het goed kan lijmen. We wachten het af. Ik ga het eens proberen met deze K9 acrylemulsie. Of ik het dan kan lijmen. Ik heb het in een flesje gedaan. En dat ga ik dan overheen sprayen. Dan hoef je niet met kwasten aan de gang. En dan kun je je werk gewoon zo laten liggen. Nou, hopelijk is dit voldoende. Wordt vervolgd. Nou, ik ga weer verder met dit schilderijtje. Dat is een proefdoek. Het is eigenlijk geen schilderij, maar gewoon een oefendoek. Hier heb ik sumpfkalk met marmermeel gemengd. Hier marmermeel. En er zijn hele fijne basjes ontstaan. Maar zoals ik jullie ook al eerder vertelde, dat ligt dan los op je doek. Zie de andere filmpjes. Ik heb het gelijmd met een hele vloeibare emulsie, K9. Daarna heb ik er gesso overheen gedaan, zodat alles gewoon weer eventjes bedekt is onder een laagje gesso. Nou, nu is het droog. Dan plak ik deze rand eventjes weer af met een tapeje. En dan ga ik het schilderen op verschillende manieren. Ja, wat vind ik van sumpfkalk? Nou, ik vind het eigenlijk best wel heel bewerkelijk voor het resultaat wat je eigenlijk krijgt. Ja, ik ben er nog niet heel ervaren mee, dus daar zal ook een deel van het probleem zitten. Maar ik vind het gewoon heel veel werk. En dan denk ik, ja, soms wil je door, hè? Dan heb je geen geduld. Ik ga nog door met oefenen, maar ja. Mijn voorkeur heeft toch marmermeel, Bedekt en ja, dat. Maar ja, laat mij weten wat jullie van sumpfkalk vinden en hoe jullie ermee werken. Tips zijn welkom en voorbeeldjes ook. Kom maar door.